We waren hier inmiddels al, wat is het, 9 maanden geleden of zo is het, hè? 9 maanden. Ja, en toen waren we hier om een protestlied te zingen tegen het huidige oneerlijke kinderpardon. En het kinderpardon houdt dus in dat, houdt in principe in dat gewortelde kinderen hier zouden mogen blijven. Kinderen die hier al heel lang wonen en dus asielzoekerskinderen zijn. Dat die mogen blijven in Nederland. Dat is het doel van het kinderpardon. Maar op dit moment is die, wat ons betreft in ieder geval, en hopelijk wat veel mensen betreft, niet eerlijk. Want heel veel kinderen, het gaat nog steeds om honderden, mogen niet blijven, terwijl ze hier soms al tussen de 11 en 15 jaar wonen. En dat vinden wij ronduit belachelijk. En daarom is er volgende week weer een demonstratie in Den Haag op het plein. En daar gaan Meerte en ik ook wederom ons lied spelen. En ja... Tenminste, ik hoop dat ik het indruk maak. De vorige keer hebben jullie heel veel reacties gehad, volgens mij. Ja, klopt. We hebben zelfs een retweet gehad van Douze Kroes en van alle presentatoren van het journaal. En het is best wel groot geworden toen. Ja, we gaan wel weer zometeen weer een beetje wat media er ook weer proberen bij te halen. Maar het wordt niet zo groot als vorig jaar, maar we gaan wel ons best weer doen. Wel jammer dat je het weer moet opvoeren. Hè? Ja, eigenlijk wel, ja. Het is wel leuk aan de ene kant, maar het had niet nodig hoeven zijn. Het is echt eigenlijk wat vorig jaar had de laatste keer moeten zijn. Goed, jullie gaan naar Den Haag. Alleen maar met z'n tweeën of ga je met een hele groep hier uit het noorden? Nee, we gaan met z'n tweeën deze keer. Volle actie voeren. Liedjes spelen daar dus. Ja, precies. Mag je dat op een podium doen of ga je dat gewoon op straat spelen of tussen de andere demonstranten in? Nee, er is een podium, staat op het plein dus inderdaad. En er zijn als het goed is ook er zijn een aantal kinderen bij die dus nog steeds dreigen uitgezet te worden. Wat ook wel opvallend is dat zelfs de kinderen over wie we het liedje in principe hebben geschreven, het gaat over 2 specifieke verhalen, dat die ook nog steeds in onzekerheid zijn, zeg maar. En dat is echt, ja, we blijven erbij dat het stom is. En er is belachelijk weinig aandacht voor in het hele land eigenlijk. Je had een paar jaar terug had je dat hele verhaal met Mauro, hè? En daar is het hele land voor in actie gekomen. En dat gebeurt voor heel veel kinderen, echt heel veel kinderen, nu niet. En dat moet gewoon wel. Zoveel kinderen zijn het niet. Het is niet alsof het land in één keer vol zit of zo dan. Goed, ik hoop dat het helpt. En heel veel succes volgende week. Het liedje, hoe heet het ook alweer? Zij vliegen er niet uit. Precies, is nog te zien op YouTube. Zet ik hem er even bij, dames en heren. Succes! Ja, dankjewel. En ik hoop echt dat het invloed heeft. Absoluut, ja. Leuk dat jullie er waren, dankjewel. Goed, Meerte en Wessel.